verdomme. Heel Nederland staat onder water. Moet je kijken. En wij maar bang voor een tsunami. Van moslims. Wij van de PVV hadden het hartstikke mis over de klimaatverandering. Dat bleek dus hartstikke waar te zijn. Best wel stom van ons om constant maar vluchtelingen te bashen. En moslims, Polen, Roemenen, Grieken, PVDA'ers, linkse... Maar dat doet er eigenlijk nu niet meer toe. Want nu roeien wij naar Duitsland. Ik heb gehoord dat ze niet iedereen binnenlaten. Volgens hen is het ons eigen schuld. Ik hoor het al zeggen. Wie gaat er nou onder zeeniveau wonen? Dat is toch vragen om problemen? Maar Geert, ik heb foto's gemaakt van verdronken blonde Hollandse kindertjes. Dan laten ze ons toch wel toe? Ik heb nog een pakje stroopwafels om de douane om te kopen. Nog even roeien, Geert, want we zijn nog niet voorbij Amersfoort. Hadden wij die zandnegers nu maar wel toegelaten, konden ze helpen roeien.